geen betere start van Wijchen om even een gesprekje te voeren met de burgemeester. En hoe gaat het? Ja, ik zou bijna zeggen business as usual. Het is natuurlijk fantastisch weer, dat vooral. En dat merken we ook wel, omdat het iets trager op gang gekomen is vandaag. De lopers hebben de tijd genomen, denk ik, om te starten. Vorig jaar was het gewoon veel vroeger al veel drukker. Maar het is gewoon heerlijk. Goed sfeertje, mooie muziek op de achtergrond. Een zonnetje erbij, een aangename temperatuur. Wat wil je nog meer als wandelaar? Maar ook als het publiek wat langs de kant staat. Ja, waarom is de dag van Wijchen zo'n leuke dag? Ja, weet je, daar heb ik natuurlijk een veel te gekleurde mening over. Dat mag. Ja, maar bedoel, in de media lees je altijd dat dit de saaiste dag is. Dan denk ik, ja, weet je, uiteindelijk is de Vierdaagse ook een prestatiemars. Je zet wel iets neer als wandelaar. En dat mag je ook voelen, in die zin. En ik denk dat wij elk jaar opnieuw er gewoon ook een feestje van weten te maken in Wijchen. Om de wandelaars ook een zo mooi mogelijke ontvangst te bezorgen. Ja, ik vind het ook zo leuk te zien dat er ook wandelaars naar u toe komen, hè, om even een handje te geven. Ja, dat gebeurt volop. En dat vind ik ook wel de charme van het hele Vierdaagse. Daarom ook zo'n podium waar je eigenlijk heel dicht bij de wandelaars kunt staan. Terwijl dat ook veilig blijft voor de wandelaars. Want je wil natuurlijk voorkomen dat ze struikelen over een drempel of wat dan ook. Maar dat contact, dat vind ik gewoon inderdaad heel erg leuk om te doen. En veiligheidsvoorzieningen, alles is tiptop in orde in Wijchen? Ja, helaas moet je bij dit soort evenementen ook rekening houden met alles en nog wat. Daar zijn we ook op voorbereid, maar we hopen natuurlijk dat dat niet gebeurt. En dat al die voorbereidingen in die zin voor niets zijn geweest. Dat zou het mooiste zijn na afloop van deze week. Nou, u staat er gezellig bij, hè? Fijne band voor het podium. Dus je kan lekker meeswingen. Zo is het. Hele fijne dag. En jullie ook heel veel plezier deze dagen.